De lente begint dit jaar op 20 maart en niet op 21 maart, want dat is meestal gebruikelijk. Dat is eenvoudig uit te leggen door te melden dat er in februari een dag extra tussen is geplakt. Dat betekent dus dat alle verdere tijdstippen in de tijd gewoon een dag terugschuiven. Die 29 februari die hebben we maar 1 keer in de 4 jaar en meestal valt dan de lente op 20 maart. Gewoonlijk is dat op 21 maart, maar nu dus niet. Het wordt lente omdat de zon, en dat kun je hier op het schermpje wel zien, die zit nagenoeg op de evenaar. En op de 20e maart, dan gaat hij precies van zuid naar noord over de evenaar heen. Want de aarde is een beetje gekanteld. En naarmate we dus de zomer naderen, komt er steeds meer licht van de zon op het noordelijk halfrond. En we zitten dus nu in de periode dat hij net precies op de evenaar staat. En op het moment dat hij de evenaar passeert, dan wordt het lente. Overigens duurt op de 20e maart dit jaar dag en nacht precies even lang. Want dat is overal op de wereld zo. En in de zomer dan is de dag veel langer dan de nacht. Hier althans in Nederland, omdat wij op het noordelijk halfrond wonen. En in Australië, op het zuidelijk halfrond, daar duurt momenteel de dag even lang als de nacht. Alleen, we gaan dan onze zomer tegemoet en dan is in Australië de dag weer korter dan de nacht. Dat de astronomische tijdstippen iets verschillen, omdat de aarde wat in een ovale vorm rond de zon draait, in plaats van in een mooi cirkeltje. Daarom duren die seizoenen ook niet allemaal even lang. De lente duurt op dit moment maar precies 89 dagen. Terwijl de zomer strakjes 91 dagen duurt. Dus dat is een dag langer, 2 dagen langer zelfs dan de lente. En de winter die is weer wat korter. Dat heeft dus te maken ook met het opwarmen van de aarde. Dat heeft dan weer met het klimaat te maken. En zo halen ze vaak een heleboel dingen wat moeilijk door elkaar. Maar er is wel een zekere wetmatigheid en die proberen we dus uit te leggen. De lente begint officieel op 20 maart om 3:48 UTC. En UTC, dat is Universal Time Coordination, ook wel bekend als Greenwich Mean Time. Hier in Nederland lopen we daar al sowieso een uur op achter. En straks, wanneer we de zomertijd invoeren, dat is weer een week verderop, dan hebben we 2 uur verschil met de UTC. En die UTC, Universal Time Coordination, is een wereldwijd afgesproken tijdindeling die gewoon ook voor de luchtvaart heel belangrijk is, want anders dan kom je erin om.